Op deze groen op het internationale bedrijvenpark op het Jereveen worden de fabrieken gebouwd. Nou is het Jereveen wie een nek Veendam, Emmen en nog een andere gemeente in het noorden in beeld. Maar de Aware Food Group uit Lopik had uiteindelijk voor het Jereveen gekozen. De reden is eigenlijk de goede bereikbaarheid, omdat we natuurlijk centraal liggen in het gebied waar ook heel veel melkveehouders actief zijn. Wij mogen op een locatie bouwen vlak naast de snelweg, dus ook goed bereikbaar voor de vrachtwagens. En daarnaast kunnen we ook op het industrieterrein beschikken over allerlei vormen van duurzame energie. En dat is ook voor Aware Food Group een belangrijk argument geweest. En er is ook ervaring met zuivelfabrieken. Hè? De provincie Friesland, die zeg maar coördinerend is als het gaat om de vergunning, weet waar het over gaat. Nou, dat zijn natuurlijk sterke punten van een bedrijf wat echt ambitie heeft, want die willen ook tempo maken. De gemeente Jereveen is op tijd met deze kar. Er moet eerlijks tussen de 60 en 80.000 ton cheese in het fabriek produceren worden. Het is een geweldige opsteker in deze financiële economische lastige tijd. Toch arbeidsplaatsen tussen de 150 en 200. Dus dat is een fors aantal. Het zuivelbedrijf had zo'n 1000 boeren nodig om de molken te leveren. De meeste boeren staan nu onder contract bij Friesland Campina en binnen daar al generaties lang bij ons letten. Maar dat zou blijven zal, is nog maar de vraag. Er is ongetwijfeld onvrede. Ik vind dus dat het duurzaamheidsoffensief van Friesland Campina, dat hebben ze volledig verkeerd geïntroduceerd. Het ging ook eigenlijk over een vorm van introductie van verplichte weidegang. Ik hou van weidegang en ik vind koeien in de wei mooi. Alleen voor een aantal boeren, en zeker als de boerderij groter wordt, of omdat er een hoge mate van automatisering is, dan is het moeilijk om weidegang te organiseren op je bedrijf. Voor de boeren is het eerst afwachtje maar hokker betingsten de Aware Food Group komt. Het zuivelbedrijf had zijn dat eind deze maand bekend wordt. Het fabriek moet in 2014 operationeel wezen.